Ze is haar lichaam geworden. En haar lichaam vormt een eiland. Rondom dat eiland heeft ze een dampkring gemaakt. Mijn moeder en ik zijn een nieuw gezin geworden. Ze smakt als een baby die net heeft leren kauwen. Met het lapje om haar hals veeg ik dat opgehoopte papje in haar mondhoek weg. Als ze klaar is, rijd ik haar naar het damestoilet. En weer pakt ze mijn hand. Ik buig me voorover. En ze kust mijn hoofd. Terwijl ik rij, veeg ik de scherven bij elkaar elke keer weer. En elke keer zijn er scherven. En elke keer zijn er minder scherven. Tot er op een bepaalde dag niets meer is om het bijeen te vegen.